Tietje Verlien, ga ik omdenken, jong, nevens mij een heel nieuwsgierig project. 3 dames namelijk binnen eigenlijk de hele wereld doorgaan. En nevens mij zit er ook nog hier ergens heel vier voort. Ik had namelijk ook Isa Veenstra, Alette Top en Johanneke Dijkstra. En alleen de titel vond ik al heel intrigerend, moet ik zeggen. Hashtag genieten en vooral de subtitel Jong, ambitieus en blut. Ben je nog steeds blut? Nou ja, we zijn al een tijdje bezig. Kost het alleen maar Jelte van nu? Ja, nou, inmiddels wel. Ja, nog steeds wel. Het levert nog niks op wat dat betreft. Dus we zijn wel aardig blut. Ja. Je bent met je twaan. De nummer 3 zit nog ergens. Ja, die is nog steeds in Australië inderdaad. Die komt heel wijs mei, komt hij weer terug. Ja. Okay. Hashtag genieten. Even simpel. Wat is het? Hashtag genieten is een documentaire. Een documentaire over de tijdsgeest van nu. Dus we willen de tijdsgeest van nu vastleggen. Wat doen mensen tussen de 25 en de 35 jaar? We houden zich mee bezig. Wat vinden ze belangrijk? Wij hebben het idee dat er iets aan het veranderen is. Maar is dat wel zo? En dat zijn we aan het onderzoeken. Ja. Met die mensen ook, samen. Ja, maar ik zou zeggen, Kirsten Ljout en Grange, mensen op straat te vregen. Maar je gaat echt de hele wereld toe. Naar Australië en naar mijn fotoleven. Net als mij Nieuw-Zeeland. Heb ik nog zitten? Ja, klopt. In Nieuw-Zeeland ben we West. Daar hebben we leefd bij een Maori-stam. En we hebben een heel gedeelte van de documentaire filmt. Dus die leven in een community en ze proberen onafhankelijk van de regering te leven. Dat is weer heel interessant voor deze documentaire. Ja. Oh, er gaat nog even wat loot daar. Hoe ben je bij dit project gekomen? Ik bedoel, je kan een idee hebben, maar waar is het mij begonnen eigenlijk? Wie er een speciale aanleiding? Nee, we hebben heel vaak wel met elkaar gesproken over wat er allemaal gaande is en zo. En toen op een gegeven moment, Johanneke die deed een master filmwetenschappen. En toen dachten we van ik heb ook al eerder een film gemaakt, Johanneke ook. Van kunnen we daar dan niet een project mee doen met z'n drieën? Omdat we het alle drie heel interessant vinden. Ja, en zo is dat eigenlijk gekomen. En wat het precies is, daar hebben we wel een filmpje van. Want we hebben ook heel veel gefilmd en daar hebben we nu een compilatie voor gemaakt, voor deze uitzending. En daarin leggen we eigenlijk heel goed uit wat we nou precies doen en waarom we dat doen en hoe we dat doen. Ja. Dus 3 fragmenten heb je mij genomen, met tekst en beeld. Laten we even naar de eerste keer. Wat jaren we en wat joggen we? Nou, we zien ons, dus ik en dan Isa en Johanneke samen ook. En daarin leggen we uit wat we alle drie apart doen. En op dat moment zijn zij ook al in Nieuw-Zeeland. En Lid machine. Ja, precies. Dat spreekt vanzelf eigenlijk. Oké. We zoeken even een fragment dus van dit hele verhaal. Hashtag genieten. Yes. Hallo. Is goed op, ja? Ja, ze staat helemaal zenuwachtig. Doei! Houdoe, veel plezier! Doeg! Houdoe! Tot volgend jaar! Hoi, ik ben Aletta. Ik ben degene die in Nederland blijft. Johanneke en Isa zijn vandaag precies 2 weken in Australië. Doen hele toffe dingen. Voor hashtag genieten ook, onder andere. Hoi Aletta, we zijn er eigenlijk heel erg zwaar klaar mee, maar we gaan door tot het bittere eind. We zijn een productiebedrijf begonnen. En onze Blauwhuisproducties.nl. En onze eerste productie wordt de documentaire Hashtag Genieten. Wij zijn alle 3 jong, ambitieus en blut. En we hebben 3 hele verschillende keuzes gemaakt om het komende jaar te doen. En we vonden het wel interessant om dat te registreren tot en met 1 november 2014. En dan de opmaak op te maken wat we precies hebben gedaan. En ondertussen komen we een heleboel interessante mensen tegen. En hoe dat allemaal gaat, ja, dat gaan we dus vastleggen door zelf te filmen en door mensen te gaan interviewen en door jullie op de hoogte te houden. En dan komen jullie te vragen om actief mee te doen en ook eigen filmpjes te maken. Van jezelf, van je eigen leven, wat deze generatie illustreert. En wellicht kom je dan ook in de documentaire. Ga je meer tussen wat reacties gewoon? Maar worden we een boet in je eigen club komen? Ja, we merken ook wel de laatste tijd dat het echt wel begint te groeien. Dat heel veel mensen ook ons zelf benaderen van wat zijn jullie eigenlijk aan het doen. En kan ik ook meedoen. En dat is ook wat we juist willen. Dat mensen ook zelf videoblogs opnemen. Dus zullen we straks nog wel wat over vertellen hoe dat gaat. Ja. Maar we merken wel dat het steeds meer begint te leven. Dat is echt heel leuk voor ons ook. Ja. Want dit is luchtig en hoor kan ik wel erg zwier onderwerp. Je bent echt onderzoek van jongens, hoe leven we, hoe willen we leven, de komende generaties. En je leeft iets geworden, dat spreekt hun week wel om. Je wordt meer hoe toch dus.
Ja, zeker. Ja, en wat we eigenlijk met de documentaire proberen is een discussie los te maken. Nou, we zitten direct even hier achter te praten. En iedereen reageert er eigenlijk op. En iedereen is echt wel mee bezig. En je leest nou de focus op 24 tot 34. Ja, want ons wordt wel heel breed. En dat is eigenlijk onze generatie. Maar nou ja, deze man zei, ik ben 40, maar inderdaad, ik ben hier direct mee bezig. Dus steeds meer ZZP'ers. Ja, ik kan geen baan krijgen. Wat maakt nou dwaan? En dat is eigenlijk die verandering, denk ik. En dat is een verandering van die tijdsgeest. Hashtag genieten. Ik neem het project, maar ik zeg op Facebook dat je met meer weer een film nemen. Ja, hoe moet je dat een beetje inschatten? Ja, het is een documentaire. Ja. En als je het dan helemaal goed wil zeggen, eigenlijk is het een soort van onderzoeksdocumentaire. Dat betekent dat we hebben een bepaald standpunt, zeg maar. Waar we kijken ook wat andere mensen daarvan vinden. Ja. En daarvoor vragen wij of zij ook videoblogs willen maken. Dat is, je kan mensen vragen van, wat vind jij van dit onderwerp? Maar je kunt ook mensen vragen voor de camera dat te vertellen en dat te delen om zo'n discussie op te roepen. Ja. En zo willen wij, zeg maar, zo het onderzoek in beeld brengen. En ook voor ons is dat een manier om te kijken van, wat leeft er allemaal? En daarom is het een onderzoek en een onderzoeksdocumentaire. Ja. Je mag interviews, gesprekken houden. Mijn meesten al eigenlijk wel op de vrood. Kon je met het verhaal een beetje uitlezen om die meesten? Pakten ze dat voor het op in één keer? Ja, het binnen eigenlijk verschillende onderwerpen in één overkoepelend thema. Dus als bijvoorbeeld door die Maori-stam had, dan hier met heel soort oer leven in een Lietse gemeenschap. En bijvoorbeeld van de Moorn, misschien wel leuk om even te vertellen, wie een jaar in Brunia op de borkerij. En hier is ook bezig met op een hele oren manier borkje. Zou je dat zo, borkje? Ja, toch? Ja, dat is heel geef. Ja. En die zei ik van ik ben op zoek naar uiteindelijk wat mijn einddoel is om in een Lietse gemeenschap mijn producten te verkeerpen. Nou ja, dan is het mooi die koppeling bij mij naar die Maori-stam. Die ik onafhankelijk dus van de regering en zelfvoorzienend willen leven. En dat is eigenlijk een thema wat steeds weer terugkomt. Ja. En dat is eigenlijk mooi van zo'n onderzoek. Van, dan kunnen we weer mooi de verdiepingen op dat thema, denk je, we dat thema weer uitdippen. Ja. Wie is alleen Maori's? Je hebt toch eigenlijk een beetje verslag van de verorings. Maar dat geeft misschien ook wel heel wat hoe je westerse cultuur. Ja. Die inderdaad op dit stuit heel verhoord. Verhoort het altijd constant natuurlijk. Zijn Maori's stam of groep. Ja. Verhoort dat dan nou echt? Of is dat juist weer heel pro hetzelfde? Nou, ik ben er niet geweest. Hoe zit het met dat? Een lang verhaal kwart. Ik ben heel lang onderdrukt. Ja. Ik heb zo'n beetje apartheid light nemen. Het is nog steeds wel veel racisme in Nieuw-Zeeland, ben ik achterkwam. En wat ze nou proberen is die cultuur die het van hun aannom is, als Joggers dat, is weer terug te krijgen. Ja. Dus ik ben vrij radicaal in ik. Okay. Ja. Je mag het fragment meenemen. Er staat ik in je kleer. We geven een lustering. Wat hij hem kleer zit. Nou, die videoblogs waar ik het net over had, dat mensen iets aangeven. Dat valt me op. Nu, van deze generatie, daar wil ik het over hebben. Ja. Om zo'n discussie op te roepen. Nou, dat filmen zij dan. En daar hebben wij nu een paar fragmenten van. Dus we gaan nu eerst iemand zien die is fotograaf. Nou, die wil het hebben over ambitie. Want onze ondertitel is Jong, Ambitieus en Blut. Nou, wat is ambitie? Daar kun je allemaal verschillende opvattingen over hebben. En daarna gaan we kijken naar een gesprek tussen twee mensen. En die hebben het over verwachtingen en over realiteit. Dus wat voor verwachting heb je van het leven? En wat is uiteindelijk dan de realiteit? Komt dat een beetje overeen? Nou ja, en... nou, geven we dan een lust erin. Esje? Ja. Oké, nog één ding. Als zelf een videoblog op wil nemen, dan wil ik even graag de broek van. Dat komt straks nog. Ja? Dat komt straks. Ja, kom nog. Je bent nog een keer onder bed. We beginnen eerst even met het fragment lust erin. Esje. Blut en ambitieus, dat zijn de 3 woorden die jullie gebruiken onder jullie teaser. En bij mij was ambitieus het eerste woord waar ik even iets op te zeggen heb of waar ik graag mee in discussie zou willen gaan. Want ik ben heel benieuwd hoe jullie kijken naar ambitieus. De afgelopen jaren heb ik voor een baas gewerkt, 7 jaar lang. En... dat wel, ik sta veel voor de klas en ik herken wel bij jonge mensen dat ze zichzelf online ook heel erg zichzelf laten zien. Dit ben ik, mijn leven is geweldig, ik ga naar de leukste feestjes, ik heb super veel vrienden, ik heb heel veel likes. Zeg maar. Dus ik herken het wel heel erg veel. Maar dat is ook wel heel lastig, zeg maar, als je dat op social media laat zien. Goed. Inmiddels een slappe lach hier. Vooral de dames. Er is technisch wat misging. Nou goed, we gaan nog een fragment. Er staat nog geleden dat vertel even niet kwart wat jij hier te vertellen hier. Hè? Zullen we straks even verder in? Dan kan je bij de slag van lachen. Ronald, dat is de eerste jongen die wat vertelt. En die had het over van,
ambitieus. Wat is dat precies? Onze ondertitel is jong, ambitieus en blut. Ambitieus, en got hierop in. En hij zei van, nou ja, ik werk nou voor een bureau en ik ben daarnaast fotograaf. Maar mensen vragen me van, ja, waarom was nou net de beste fotograaf van Nederland weer? Hij zei van, ik ben eigenlijk wel tevreden. Ja. En dat orenfilmpje is juist van, oh jee, ik ben een heel soort verwachtingen. Wat verwacht je meest van mij? Daar ken ik net onvoldaan. Dus zijn eigenlijk 12 verschillende meningen die ze verspreiden. Ja. Ja. Gaat het nog verder? Want je hebt opnames maken, blogs. Isa zit nog, waar ziet ze weer? Ja, Australië. Ze komt half mei komt ze alweer terug, dus bijna. Dus dan 2 weken. Je hebt al je materiaal bij haar, neem ik aan, met al je interviews en dat soort dingen. Ja, we hebben ook al heel veel materiaal, ook uit Nieuw-Zeeland, Australië al. We zijn dan met z'n tweeën ook zijn geweest. Hier ook al. We gaan nu vooral ook willen hier nog heel veel mensen nog vragen van, neem nog videoblogs op. En we gaan nog mensen interviewen ook. En we willen ook de boel wat meer wetenschappelijk onderbouwen. Dus dat is een beetje het punt waar we nu zitten. We komen erachter, communities, dat is wel waar. Wat er uitkomt van, dat is een beetje waar mensen toch wel veel mee bezig zijn. Mensen willen elkaar opzoeken, netwerken. Weer een beetje terug naar de basis of zo, van bewust leven. Hoe doen mensen dat dan? En dat willen we vooral ook nog verder uitbouwen. Ja. Als het clear is, ga je met planning? Ja, de registratie is binnen tot november 2014, dus dit jaar. Je maakt je 3 delen, dus dan komt het eerste deel. Nou ja, we proberen het dan uit te houden, maar het is, ik ben in Nieuw-Zeeland bieden terug een spin, dus het is even. Dat is net helemaal fit nog steeds. Nee, nog steeds net. Nee, het is got nou al volle battery, hè, maar het is gif van die spin dat had me aardig nekt. Dus de prijs van de documentaire, om het zo maar eens uit te drukken. Hey, maar goed, als die clear is en wanneer, dat zullen we dan nog wel. Komt hij alleen op internet? Wordt hij nog uitstuurd? Toch een omroep of wat dan heen? Wat wil je hem daarmee? Zijn we wel mee bezig om het ook op de televisie bij een omroep te krijgen. En we willen het sturen naar filmfestivals. Okay. Ik ben heel benieuwd. Ja. Er staat nog een liedfragmentje klaar. Dat laten we even zien tot besluit van dit verhaal. We bedoelen volg je met Noorderwien. Er komt dus nog volle meer. Dus zullen we gewoon zeggen tot de volgende keer? Yes, en mensen kunnen naar Facebook, www.facebook.com/genieten. En daar kunnen ze zeg maar de zoektocht met de videoblogs en dergelijke kunnen ze volgen. En kunnen ze ook contact opnemen met ons als ze nog wat willen doen. Okay. Ik zeg zo vast succes. En wat mij onbelangrijk heel protestant, maar die spinnenbeet, want ik weet dat ze een proto les gaan haast nog. Goed, dit waren de dames dus van #genieten. We gaan nog even een liedfragmentje zien wat zij opnamen en wat je hem dus straks hoe een tijd waarom zien kunnen in dat hele filmmateriaal, de documentaire dus. Oké, dat is ons plan. Waarom zijn we hier? De hoofdreden dat we hier zijn, aan deze kant van de wereld, is omdat we over een tijdje bij een Maori-stam gaan wonen in het noorden van Nieuw-Zeeland. Via zijn we in contact gekomen met deze stam. Heel tof, ze hebben ons uitgenodigd om ons onderzoek daar verder te doen naar sustainability, permacultuur en een zelfregulerend systeem. Do it yourself, onafhankelijk van de government, de overheid. Sorry, ik praat een beetje Engels-Nederlands. Het Maori is een hele interessante cultuur. En we willen die cultuur ook gebruiken in onze documentaire om de filosofie uit te leggen. Van onder andere Blauwhaus, het bedrijf.